De Trijendwarpen Westergeest, Oudwoud en de Triemen vieren een weekend lang feest. Het is namelijk het Wadfestival. En een van die activiteiten is Mijn Glans van de Skans. Met een bootje van de Skans en zorg je dat ze gauw mogelijk bij de bel komst. Je moet altijd een leuke activiteit hebben wat lukt. En toen hebben we wat om de tafel zitten wat zo leuk was. Toen hebben we dit betocht. Maar er had heel wat fjotten in hier gewoon om dit van te krijgen. Maar er komt heel wat techniek bij te zien. Dus we hadden heel lang oefening, maar het werkt nou perfect. En met zo'n bootje te wetten gaan is best spannend. Of juist net. Wel goed, maar wel iets spannend, hè? Ja, ik dacht begin net meer, ik vond het saai, maar het ging al je goed verder. Ja, toen naar beneden ging, wat ging er toen in je buik hinnen? Maar zo'n kriebel, dat is echt niks van, ik wil weer terug. Ja. Nou ja, zo snel mogelijk naar de bel. Ja, dat weer. Net spannend? Nee, weer net spannend. Nee. Het Wadfestival had meerdere jaren troch corona en dorpsfeesten net troch in kind. De organisatie is dan ook blij dat de Trijendwarpen nou weer verbinden kunnen. Dat bindt enorm en zoveel energie in die Trijendwarpen zit om dingen mijn kant te doen. En naar de toekomst zullen we dat ik meer matten. Want wij zijn nou als Lietse dorpjes in een grote gemeente, dan ben we gewoon te Liets. En aan mijn kant kunnen we dat doen. Kom ik steeds minder vrijwilligers en over het aan mijn kant doen we dan krijgen we volle grotere dingen, kunnen we mijn kant organiseren. Dat is juist hier. Ik wil een speler zijn, man. Ja. En met volle plezier waten mij de meest originele ideeën onder bel lutsen. Nou, dat hebben we ook van mannen betracht. We zijn, we maken nog even wat. Je mag dit van de mannen nog maken? Ja. Het had ongeveer lekker lang droog dat we er ook van hadden. Ja, we zeggen iets leuks of vindt het en we dachten, ja, we bestellen het en we beginnen met de boordje naar beneden en dan komt het hartstikke goed. Ja.